Welkom dames en heren. This is de 23 week van de jaar. This lezing is voor wanneer je leent dus neven op. Het is tijdloos, oké? Ik doe gewoon de datum wanneer ik heb het upload. Oké, dames en heren, is geen goede week om iets te doen, oké? De energie van de 6 van staven is in de omgekeer. Oké, dus het is geen goede week om iets te doen. Het is een week van vuur. Oké, problematic situatie, conflicts. Oké, het is geen goede week om een beslissing te nemen. Beslissing surrounding een waterman-weeskol of tweeling of een visgrave of scorpion. Oké, dit is de lezing voor de waterman-weeskol en tweeling. Juli in deze week, het is niet een goede week om some sort of a verandering te doen. Als je wacht op some sort of a news over some sort of a verandering, het gaat niet lukken, oké? In deze week ga je some sort of a nieuws krijgen van een boodschap person, a young boodschap person. Mensen gaan nou recognize it's over a young boodschap person. Verdriet voor een Leo person, geen goed nieuws voor een Leo person. Een Leo person probeer even, heeft heel veel geld om te krijgen. Nee, die hebben deze Leo person gepakt. Dus sommige van jullie, dit is je zus, broer of familielid of vrienden of kennis. Je hebt mee te maken met een Leo en een boodschatten in deze week. En nee, ram, Leo en boodschatten. En het is geen prettige connection met deze mensen in deze week, oké? Dus we gaan even bekijken maandag. Maandag, some sort of a new start, some sort of a new offer. This offer is an offer at work. Maandag krijgen jullie some sort of a new offer at work. Some sort of a new offer komt binnen. Je zit daar om te twijfelen als je moet deze nieuwe offer nemen of niet. Oké? Dinsdag hebben wij conflicts met een young Ram Leo of boodschap person. En ik zie een Divine Empress. De Divine Empress gaat even stevig in de schoenen staan. Mensen gaat recognize dat de Divine Empress sprak de waarheid. Er is zoiets als jullie lukt mensen probeer een Divine Empress, iemand op de workfloor of een collega of iemand dat je have some sort of a work connection with. Je hebt geliegen en bedrieger en een boodschap person gaat opnemen voor deze person en recognize dat jij sprak de waarheid niet. Dus waterman, weeskol of tweeling in deze week, een young boodschap person gaat de waarheid vertellen. Een young boodschap person heeft de waarheid gesproken over een situatie. A young Ramleo boodschap person recognize that en gaat een steermaak of standbox person beschermen, de Divine Empress, oké? Deze Divine Empress is gewoon iemand die is optrekt in haar werk en wat hij of zij doet, oké? This is in the 10th house. Dus is iemand dat is een manager, een supervisor of iemand dat is in a position op een workfloor. Maar ik zie dat een boodschap person gaat deze person beschermt in een situatie en kies. Dus als je probeert een steermaak of standbox onder de bos te gooien of een Divine Empress of een oude person op je workfloor onder de bos te gooien, jij valt daaronder, niet deze person, omdat een boodschap person gaat kiezen voor deze person. En de reden waarom is dat de boodschap person nou recognize dat hey, deze person is oprecht. Whatever deze person zegt en doet, deze person is echt oprecht met zijn daden, oké? Dus there was some sort of a situation that jullie look mensen proberen a Divine Empress. This is an oude professional person. En jullie proberen deze person onder de bos te gooien. En een Ramley of boodschap person kan zeggen, nee. Ik ben daarmee niet met je eens, oké? Woensdag, je probeert balance te krijgen, omdat je krijgt some sort of a news. Woensdag krijg je some sort of a news
This nieuws heeft mee te maken met een kind of a fifth of Scorpion. Misschien deze person is your partner. Of you have some sort of a connection with deze person. Deze person is a fifth of Scorpion. Some sort of a problematic situatie. Je bent op je laatste wit met deze person. Je voelt zo, het zegt nee, ik kan dit niet meer. Deze person moet, zelf even gaan uitzoeken, want het is gewoon problemen op een problemen dat deze person creëert voor zichzelf. Oké, dus woensdag, some sort of informatie komt boven water. En het is de waarheid. De waarheid is gesproken. Of je krijgt iets om te horen over een visgrave of Scorpion. Dat je was niet van op de hoogte. Zo onverwacht nieuws komt op woensdag. Of ergens in de week. Maar dit is op woensdag. Dat mensen krijgen iets te weten wat een waterman weet. Een visgrave of Scorpion heeft gedaan. Dit komt op als je partner of een kennis of jou. En misschien deze persoon gaat echt de waarheid aan jou vertellen. Weet je. En voor jou is het niet lekker om te nemen. Dus donderdag, je krijgt some sort of a news over some sort of a offer dat je hebt gehoopt te krijgen. De enige persoon dat zal de offer krijgen is een tweeling. Weeskal niet en waterman niet, oké? Dus ik zie dat deze offer deze offer is dat een tweeling zal een offer krijgen en niet jullie waterman en niet weeskal. Alleen de tweeling, oké? Dus nee voor de waterman, nee voor de weeskal, maar ja voor tweeling. Dus tweeling, jij krijgt een offer. Dus als jullie tweeling uit gaan applyen of voor een huis, voor iets, werk, jij krijgt die ja. Maar de weeskal en de waterman niet. Op vrijdag, burdensome situatie, geen succes. Je had gehoopt om heel veel geld te krijgen. Alright, this is de energie van de 7 van staven. Je hebt geen recht op te staan voor geld. Ja, mensen recognize dat jullie mensen samen met een Leo proberen heel veel geld op te lichten. Of hebben heel veel geld opgelicht en jullie worden gepakt. Jullie moeten geld even teruggeven, oké? Dus het is een situatie dat jullie wil iemand oplicht heel veel geld en jullie zijn gepakt, oké? In de weekend, you recognize dat de liefde dat je had voor een Ramley of boodschap person is daar niet meer. So it says you have yourself uitgespeeld out of a situatie. Een Ramley of boodschap person bekijk je on this out in het weekend. Een Ramley of boodschap person gaat je echt keihard de waarheid vertellen, omdat dit is een Ramley of boodschap person ga je echt keihard de waarheid vertellen. En dit is iets wat je niet willen horen. Maar het is zo, deze vrouw is zo, het says, ja, hey, hier, ik heb geen zin hier om even round and round te gaan met jou. Weet je, je hebt zoveel fouten in je leven gemaakt. Je hebt niet gezien de oneerlijkheid, wat je hebt gedaan tegen mensen. En hier ga ik het niet. Ik ga mezelf beschermen. Ik ga mijn familie beschermen. En ik laat je los. Oké? Omdat je recognize dat deze person recognize dat jullie lukt mensen. Je houdt van chaos. Je houdt van heel veel chaos. Je houdt van heel veel situaties dat surround chaos. En jij bent zo, het says, hier heb ik geen zin meer in. Deze vrouw heeft geen meer liefde als het was een vriend of een vriendschap of zo. Deze person is zeer emotional. Deze person is iemand dat je kent van een past leven. En deze person ga je echt keihard de waarheid vertellen op zaterdag of zondag, ergens in de weekend. Omdat deze person recognize dat je zet een bord voor je gezicht. Je wilt niet keihard zien de waarheid in een situatie. Deze Ramley of boodschap person heb je karma met. Je hebt meerdere leven karma met deze person. En deze person ga je echt, is zoiets als deze person denkt, nee, je zit mijn tijd te verloren, mijn energie.
dingen en hier heb ik geen zin in, oké? In the weekend, some sort of a new love that you had, iemand dat je had geconnect met, the person wil hier geen connectie niet meer, oké? Dus ik zie dat je wil even langs bij de person thuis gaan, maar de person heeft hier geen zin in, oké? Dus dit was, sommige van jullie was een nieuwe liefde. En het is zo, het is de laatste paar weken, maanden ben je in contact met deze persoon. Maar het is zo, het is zondag, wil je even langs gaan of je was daar van zaterdag nog de zondag en de persoon gaat even zeggen, hey, ik heb tijd nodig, ik wil ruimte. Eigenlijk deze persoon wil niet verder met de connectie met jou en dat is de reden waarom, oké? Dus je ziet, het is zo, het is deze persoon wil gewoon ruimte, omdat deze persoon heeft iets gezien bij jou of deze connectie en deze persoon wil liever tijd en ruimte nodig hebben. Oké, het is een emotionele situatie omdat jij had gevoelens voor de persoon, maar de persoon is zo, het says, hey, ik heb mijn tijd en ruimte nodig, ik weet het niet, dit is het niet, oké? Dus ik zie dat iemand gaat even tegen jou zeggen, hey, ik heb ruimte en tijd nodig. Deze persoon, je had soms soort of gevoelens opgebouwd voor, maar deze persoon is niet 100% weten als hij of zij wil in een connectie of een relatie met jou. En dat komt op in deze week, oké? Dus is iemand dat je had some sort of gevoelens voor. Je wil even bij de persoon thuiskomen, dat soort van ding. Degene is het niet. Nee, degene wil ik niet, oké? Dus some sort of a new start zit daar heel veel conflicts, want de new start heeft iets mee te maken met geld, oké? Deze new start heeft iets mee te maken met geld, oké? There's conflicts over geld. And this conflicts over geld is dat je wil some sort of a new start, maar de new start heeft echt mee te maken met conflicts over geld. En het heeft mee te maken met een Leo en een boodschappenperson. Deze Leo of boodschappenperson dat je had echt some sort of a affair met. Is zoiets als jullie luchtmensen gebruiken een manier om documentatie, informatie aan een rammelie of boodschappenperson om te geven om some sort of a new start. Het gaat niet lukken. Mensen in authority hebben gezien, mensen recognize dat jullie luchtmensen proberen een rammelie of boodschappenperson some sort of a new start te geven. Gaat niet lukken, oké? Jupiter is in een Steenbok person overkomt wat je hebt gedaan. En een boodschappenperson gaat samenwerken of gaat even opnemen voor een Steenbok person. Omdat mensen recognize, want Jupiter is in Steenbok. Jupiter is in Steenbok. En een boodschappenperson gaat echt eerlijk oprecht praten. En behind een situatie over een situatie mee te maken met heel veel geld. Zoiets als jullie wil iemand aansprakelijkheid voor iets en mensen gaan zeggen nee, dat kan niet. Voor wat voor reden? Je hebt geen ground hier te doen. En mensen gaan even zien dat je bent alleen voor de geld. Oké? En dat gaat mensen van je af. Weet je? Ja, dus deze Empress heeft iets mee te maken met een worksituatie. Oké, deze Empress, je kan een adviseur, een accountant of whatever, maar deze Empress is echt upright. En heel veel mensen zien en heel veel mensen recognize dat jij bent niet upright, maar deze person is upright. Mensen gaan recognize dat je gebruikt of je probeert deze stiermaker of Steenbok person tegen te werken. En mensen gaan kiezen voor deze person omdat mensen recognize dat deze person is oprecht, eerlijk en oprecht. Het is een coworker at the workfloor dat je probeert onder de bos te gooien en mensen gaan echt jou begrijpen. Zoiets zegt, hey, je bent niet goed bezig, jij, weet je. Wij zijn liever met de Empress gaan werken dan met jou, oké? Dus daar is iets waar je deed iets en mensen gaan recognize omdat de Steenbok person gaat overkomen, Leo. En een Steenbok person
iedereen gaat zeggen, hey, het hoeft niet een standby person, dus kan een divine empress, oké? Want ze staan alleen. Dus is iemand dat is oprecht. Dus is iemand dat is oprecht. Het is iemand dat heeft de juiste bedoeling voor een situatie. De juiste richting in het leven. Deze persoon gaat niet links, rechts of cross. Nee, deze persoon is gewoon oprecht. En het is iemand dat je werkt met. En ik zie dat deze persoon, je probeert deze persoon onder de bos te gooien, maar het gaat niet lukken. En de reden waarom is dat je heel veel mensen zit van buitenaf te bekijken en recognize, hey, jij bent niet eerlijk. Dus ik weet niet hoe dit zit in je leven, maar er is iemand op de workvloer dat is divine empress en is echt direct oprecht. En het is zoiets dat je probeert deze persoon tegen te werken en heel veel mensen gaan nee zeggen. Als jullie hebben een kind dat is een visgrave of een scorpion, ik zie dat jij wil liever dat deze visgrave of scorpion zijn eigen huis of zijn eigen plek gaat zoeken. De reden is dat deze visgrave of scorpion heeft een vriend of een kennis, een nieuwe relatie. Deze persoon is altijd thuis, je wil dat niet. Je bent daar niet blij, je bent, het is zoiets als, nee, je moet je eigen plekje gaan zoeken, oké? Dus ik zie geen goede nieuws voor visgrave of scorpion. Deze visgrave of scorpion komt op als je kind of als je partner. Geen goede nieuws, daar is heel veel conflicts. Deze persoon heeft een nieuwe relatie, begint met een family of boodschap person. En dat zie je niet zitten, weet je, in je huis. Is dat er is heel veel probleem, geen succes met de situatie. Data en informatie is buiten gekomen over some soort of affair en relatie dat je had, dat je wil niet boven water komen. Ik zie dat de visgrave of scorpion ga je echt dadelijk zeggen, hey, je bent niet goed, oké? Je bent niet goed bezig. Wat je hebt gedaan was niet door de bocht, oké? Om heel veel geld om te stelen. Mensen gaat, een boodschappenvrouw gaat even vertellen over heel veel geld dat je hebt opgelikt, oké? Een boodschappenperson is nou van op de hoogte over heel veel geld dat je hebt opgelikt. Een boodschappenperson weet het. Want de boodschappenperson of een family of boodschappenperson had je geholpen om some sort of a documentation en informatie in te vullen. Zodra je kunt een side piece chick of een side piece person even een nieuwe start geven. Een boodschappenvrouw is van op de hoogte wat je hebt gedaan, oké? The energy of the liefde in the house. There's zoveel emotional situation thuis bij jullie in deze week. Zeer veel emotional situatie thuis bij jullie in deze week, oké? De liefde, de connection met u en de persoon is now over. And especially as a person is a family of boodschap person. Deze persoon gaat oprecht verteld en direct aan jou vertellen, hey, wat je zit om te doen is niet toepassen en is niet door de bocht, oké? Heel veel mensen gaan nou recognize dat je hebt. Je bent niet goed bezig, oké? Is zoiets als heel veel mensen gaan recognize, hey, we nemen afstand van deze persoon, omdat deze persoon is niet oprecht over wie hij of zij is, oké? En is zoiets als jullie water zijn, niet iedereen. Conflicts is here surrounding geld voor tweeling, oké? Weeskal, je gaat heel dadelijk aan een boodschappenperson iets vertellen. Geen goed nieuws voor jullie weeskal. Jullie weeskal gaat oprecht vertellen de waarheid over een situatie. Het is zeer emotional, maar jullie weeskal is zoiets als, nee, ik moet de waarheid vertellen. Ik wil hier niet in een connection met deze persoon, omdat deze persoon of deze situatie hoort niet bij mij. Waterman mensen, je gaat echt problemen met de visgrave of scorpion person heeft, omdat de visgrave of scorpion person gaat ze rug draaien aan jou. Als je hebt een kind dat is een visgrave of scorpion. Deze persoon gaat ze rug aan je draaien, oké? Omdat deze persoon gaat recognize dat je bent echt niet upright, oké? Dus de week is dat, maak geen beslissing in deze week. Is geen goede beslissing in deze week te maken. Niet vergeten. Niet vergeten om te thumbs up, like en share. Namaste.